Ja, we kunnen uren lullen over die plaat, maar laten we dat nou vooral niet doen. Ik zou zeggen, laten we hem gewoon gaan draaien. Ja, goed. Leuk dat je hier bent vandaag, Marco. En fantastisch dat we hem hier als eerste mogen laten horen. Hier is hij, dames en heren. De nieuwe Marco Borsato. En hij is getiteld... Waterkant. We springen in één keer samen, hand in hand. Laten de stroom bepalen wat er op ons. Alles wat ik nodig heb, alles wat belangrijk is voor mij, alles wat ik nodig heb. Dames en heren, de nieuwe Marco Borsato! Eigenlijk past het helemaal niet, zo'n oorverdovend applaus bij zo'n prachtig liedje. We zouden eigenlijk een diepe buiging moeten maken. Prachtig, Marco. Ja, dit is het mooie is dat als je dit een aantal keren hoort, dan voel je die van mij die diepere lagen die erachter zitten. Want je herontdekt iedere keer iets nieuws. Hoe heet de plaat? Volgens mij is er al links en rechts wat uit. Ja, het album heet Dromen Durven Delen. Het zijn, ik heb het even mijn drie dimensies genoemd. Dat zijn, ik heb wat kernwoorden opgeschreven waar het voor mij om gaat. Dat, dromen staat voor mij voor ambities hebben, doelen stellen. Dat heb ik al mijn hele leven lang gedaan. En dat past bij me. En dat durven, dat lef kun je me niet ontzeggen. De single is daar misschien wel het grootste voorbeeld van. Maar ook alles wat ik in het verleden gedaan heb. Ik hou ervan om mezelf te vernieuwen. Dus dat is ook iets wat in mijn DNA opgesloten zit. En dat delen, dat is muziek. Per definitie, weet je wel. Dat is we hebben het net gedaan. Met je handen open de wereld tegemoet treden. Ja. En in het Gelderdoom ga ik laten zien dat ik live kan waarmaken wat ik op de plaat doe. En dat is waar het voor mij om gaat de komende tijd. Muziek, muziek, muziek en nog een keer muziek. Oké. Okay. Hey, tof dat je hier was. Dank je. Veel succes met alles, maar dat gaat goed komen. En die platen, ik denk wel dat die past hoor hier. Ja, past prima, ik denk dat je hem nog wel een paar keer gaat horen. Ja. Hey, dankjewel. Dank je wel. Succes, Marco. Yo. Oh, ja.